Welkom studenten van HAVO 5 en VWO 6. Welkom bij dit examen uit 2024. En we're talking about question 5. We praten over vraag 5. Erna a stimula sentimentunan di impedencia de baudistais islanan. Na mes momento erna frustra a mesun sentimentunan dezelfde gevoelens van onafhankelijkheid. Mesun sentimentunan di independentia. Geef één voorbeeld van hoe de Erna deze gevoelens heeft gestimuleerd. En geef een ander voorbeeld hoe de Erna deze gevoelens in mesun momento frustreerde. Zoals je daar kunt zien. Ja? Dus we hebben de eilandelijke regeling Nederlandse Antillen. E, R, N, A. En die werd afgesproken in 1951. Die is Nueve Cinquantiún. En we hebben het over de Nederlandse Antillen. Zoals je daar kunt zien. Dus van Bonaire, Curaçao, Aruba naar Sint Eustatius, Sint Maarten en Saba. De Nederlandse Antillen. Antillas Hollandes. En we praten over de eilandelijke regeling Nederlandse Antillen. Zoals je daar kunt zien. Wat is het antwoord? Partion. De kern van een juist antwoord. Gestimuleerd. Het bestuur werd gecentraliseerd. Ja, dus ik gobierno tabata decentraliza. Ja. En no tabata qua asuntenan tabata in no tabata regla pa autoridad nan die isla. Dat is straks het tweede antwoord. Pero promé, el gobierno tabata decentraliza y también el deseo de 6 islanan pa gobernación propia a cada autoridad. Het verlangen van de afzonderlijke eilanden naar meer zelfbestuur werd ingewilligd. Zoals je daar kunt zien. Partidos. Het werd gefrustreerd door het feit dat el presupuesto insular mestra queda aprobado door de gobierno nacional. De eilandregering, eilandbegroting, goedgekeurd moest worden door de landsregering. En de landsregering was toen de Nederlandse Antillen, waarvan je daar de vlag kunt zien. En de Nederlandse Antillen zag er ongeveer zo uit. Deze 6 eilanden, van Curaçao, Benedenwindse eilanden, tot Sint Maarten, de Bovenwindse eilanden. Dat was toen de Nederlandse Antillen. Als je wilt oefenen, kun je dat doen met SISH MC9279. Ayo I Tekiratu.